februari 2020 waren de eerste coronabesmettingen in ons land. En in maart ging het land op slot. Maar dramatische gevolgen voor de culturele sector. Vooral in de theaterwereld greep de crisis diep in. Ik zit op kantoor, Boppen, en hier beneden wie de ploeg bezig met gasten een hele grote voorstelling op te bouwen. En die werd uitverkocht. Dus ik de Rutte op iPads, ik moet zeggen. En ik denk, nou, dit was het. Dus ik ben naar beneden gegaan en zei, jongens, stop maar. Want ja, het is gebeurd. Dus, nou, zo'n man die weer aan het bouwen, die weer een verslaan. Weer heel lang stil. En toen ben ze, heeft ze de boel weer inpakt en ben ze vertrokken. Een soort mensen rijdt je haar werk kwijt, vlucht je voor haar bestaan. En nou al haast een jaar geen live contact tussen artiest en publiek. Wat missen we in die podiumstilte? Ik dacht, dat wordt 3 weken of zo. En dan is het, nou, dan zal het wel weer oors wezen. En was dan dorst, is gewoon van, nou, dan doe ik nou eerst maar eens even de dingen waar ik nooit aan taak kom. Dus die tuin, dat is een puinheer. Ben al een keer door en die piepje in huis. Ik in mijn studio wel eens even een opruimje. En naarmate het langer wordt, denk ik van ja, en nou dan? En nou dan? Hoe komt dit financieel? Dat wie een van de eerste zwaarden die ik hier. Ik heb een buffer. Als elke goeie ZZP'er heb ik een buffer. Maar die buffer is voor hele hoge dingen bedoeld dan om zo'n crisis toch. Daar was helemaal geen rekening mee. Nou, daar zitten we. Ja, daar zitten we. Weer in theater. Dan kan maar beginnen. Ja. Wat ik het meeste mis op dit moment, dat zijn wel de festivals. Ja, daar maak ik me wel het meest zorgen om. Wat komt er nog terug? Wie gaat het werk nog doen? Komt de cultuur die we hadden nog weer terug zoals die was? Ik denk wel dat het oors wordt. Dat het voor het net wedstrijd is als het weer. En als je dan nog eens fotoalbums bezoekt, dan denk je, ach, wat weer toen ongedwongen en vrij alweer. Dat euforische gevoel daarna en dat heimweegevoel na een festival. Dat je naar een festival bent geweest. Dus ik heb het heel erg, dat als ik erheen ben geweest en 4 dagen echt helemaal, echt wel goed heen zijn geweest, zeg maar. Dat heimweegevoel mis ik. En dat kan je niet nabootsen op YouTube concerten kijken of zo. Want dat is wat een soort artiesten dienen in de oude hier. Online optreden. Maar dat helpt het net bij het echte contact tussen artiest en publiek. Zo uit Merlijn Twaalfhoven. Hij had er een boek over geschreven. Het is aan ons. Ja, kunst die via media stroomt, die kun je pakken als het leuk is, maar je kunt wegzeppen als het weer klaar is. En die drempel die er is om op je fiets te stappen, naar het theater te gaan, samen daar te zijn, dat maakt ook net als een ritueel dat je daar ook echt bent. Je bent daar fysiek. Je bent daar ook met je aandacht, met je tijd. En dat is een wereld van verschil dan als je een keer even iets moois bekijkt of iets moois ziet. Dat hele beeld van streaming, dat zie ik ook als symbolisch voor hoe wij met kunst omgaan. Het stroomt binnen, maar het stroomt ook weer weg. En daarmee wordt het heel vluchtig. Dat is echt heel zonde, vind ik. Het is heel december. In de Korenbeurs in Friesland brandt licht. De Schouwburg is al een skof dicht, maar Joet wordt je repeteert. Welkom allemaal, fijn dat jullie er zijn. We gaan vandaag repeteren, hoewel we de voorstelling, de première van 2 januari hebben uitgesteld. Zometeen wil ik graag met jullie praten over wat daar de definitieve datum van wordt. Ja. Titia Huisman regisseert het stuk Het Verlangen. Professionals en amateurs gaan met elkaar aan het werk. Het gaat door langs me naar een tijd zonder crisis.
Ik denk dat dit zo'n belangrijk iets is om wel door te werken, om wel trots te werken. Ik feeling hadden met het theater. Hè? Teun die kamer kreeg in en die zei... Oh ja, dit is de eerste keer dat ik weer in het theater kom. Ja, dat moet je daar nog op zetten. En daarom ben we hier, Jood. Ja. Nou ja, en dat herinneren we ons aan de magie die te creëerd worden kind. Dus de werkelijkheid die daar even ontsteert, dat is wel fijn. Dus denk je, oh ja, dat had ik dat mist. Dat denk ze doen. Maar als het dan weer gebeurt, denk je, oh ja, lekker. Neem je maar mij. Dus dat. Dat is fijn. Ja. Vind ik. Ze wie nog maar krek begoen als directeur van de Korenbeurs. Of ze koerde het warm alweer sluiten. Ja, ik heb hem. Voor de Schouwburg en voor haarzelfs volgen een ier van onzekerheid. Ja, ik leef je absoluut bij de daai. Ja. Ja. Dat is een eigenschap die voor mij heel handig is. Dat moet je hem correct vertellen. Het is wat het is. Maar wat ik zeg in de toekomst is toch echt, en dat juist ik steeds wel. Het is, we zijn echt een beetje onverbeterlijk, hè? We blijven dit gewoon van. Dit is wat we doen. Dit is wat je willen. Dit is wat we willen. Ik denk wel eens, een boer is een boer. Je wordt geen boer, je bent boer. Een visser is een visser. Je wordt geen visser, je bent visser. En een theatermaker is een theatermaker. Ken het oors. En hoe is het dan voor het publiek? Ja, ik vind het essentieel. Het is natuurlijk zo dat wij moeten eten en drinken en kleren en dakbopjes halen. Dat is de primaire levensbehoefte. Maar zeker hebben wij mensen ook behoefte aan verbeelding. En daar hebben wij voorbeelden in nodig. Want toen dacht ik, wat nou als de kleur uit de samenleving verdwijnt? Want dat is wat kunst dacht. Wat nou als we net meer jongen maaien, net meer douchen, net meer gewoon vrij tekenen of dat. Want daar begint alle kunst. Als dat net meer vrij mooi, wat is dat dan? Ja, dan gaat het deer. Helaas, dat werken ik weer kwijt. Als die het zwart op wiet, dat jouw leven is. Niet als een merke oeren grote baas. Ja. Ik denk dat dit weer in Heerenveen. En dat weer, weet ik veel, dat is weer een bruiloft van een nicht van mij of zo. En ik zei een piano staan en ik erachter. En ik denk dat men dit fotografeerd had. Dus, nou, dan is Peter achter de piano. En ik speel je dus wel uit de rollen, zag ik. Dus hoppakee. Laatst heb ik een Sjenlet. Die zei, en daar had nog precies die hand. Zat ze nou ook binnen. Spelen ze precies aan piano zoals het nou ook dorst. Nou ja, ik hoop maar de fotjes krijg net bij de pedalen komen, denk ik. Als iets misleert, dan weer het ongeluk. Nou, ik kan het niet. Nou is dat heel oors. Dat gevoel van ik kan het niet, is van... Het maakt mij helemaal niks meer uit. Het is gewoon mijn stemwin of zo. Dus zet mij achter een piano en het maakt mij niks uit. Ik vind het net moeilijk meer of zo. Maar het is die stem. Het is mijn stem, ja. Ik heb praten geleerd, zei ze het. Ja. De muziek weer eigenlijk al mij verboen op een bepaalde manier, zonder dat ik het witten ha of zo. En ik dacht altijd dat muziek altijd bestaan bleven zoeken. Dat wie in de oorlog als zo. Dan kost altijd verder als muzikant. Peter koer ik altijd verder. Nog op het conservatorium koer al aan het werk. En later waren de verste pianist van bekende Nederlandse artiesten. 40 jaar lang de belangrijke man op de achtergrond. Peter wie er altijd. Muziek is verbinding, treest, betuning. En vooral net van mezelf, maar de betuning met het publiek together. Dus dingen oerbrengen. Muziek is gewoon de dingen oerbrengen op mensen en delen met mensen. En dat vond ik zo mooi.
gewoon een transportmiddel voor de emotie. Zo. Laat me niet alleen. Door vergeten strijd. Door vergeten nijd. Laat me niet alleen. En die domme tijd vol van misverstand. Ach, vergeet het, want het was verspild. Oh, wat vind je het mooiste? Geen toneelstukken gaan we eigenlijk nooit. Nee. Het is eigenlijk wel hoofdzakelijk cabaret. Muziek en cabaret. Muziek en cabaret. Musicals doen we ook. Toneel, muziek. Nou ja, in dat opzicht echt van alles wat. Nou ja, hij er nog net meer in graden, maar dat wie ik een artiest hebben we heel graag heen gaan. Daar ben ik een grote fan van. Hè? Riens Graden met zijn fleurige kop en zijn mooie conferences en zijn lieden. Prachtig. Ben Howard. Ik ben mega fan van Ben Howard. En daar ben ik heen geweest. En ik heb eigenlijk alleen maar het hele concert lopen janken. Voor mij de mooiste musical die ik ooit gezien heb. Maar dat was niet in Nederland, dat was in Londen op West End. Dat was de uitvoering van Billy Elliot. We zaten met z'n allen in een hele grote kom waarin normaal schepen het ruime sop zouden kiezen. En tijdens die voorstelling, voor mij geheel onverwachts, want ik was alleen nog maar louter in theaters geweest, lieten ze die hele kom vol met water lopen. En de acteurs die banjen er doorheen en rare muziek op stijgers. En waanzin. Ja, dat wie doen met mij. Ja, maar die instrumenten, dat vond ik... Met Diederik Ensing wie dat ik zag. Prachtig, en dat wie, hij was heel enthousiast en ja. En dan is het al je nieuwe apparatuur, want hij speelde dan wat en dan namen we dat likwols op. En dan lette die dat alle keer bij elkaar, dat voegde dan nog bij elkaar. En dan werd het een orkest weer geworden. En dan denk ik bij mezelf, hoe is het in de wereld mogelijk? Ja, prachtig. De gedachte van mij dat ik altijd dacht van muziek zal altijd bestaan blijven. Dus net. Dus blijkbaar net. Dat weer echt wel een skak. En financieel had ik mij echt wel sliepeloze nachten gehad van straks is het op. En wat maak ik dan? Hoe is verkeep je? Dus ik had mij echt wel zwaar gemaakt. En wat toch dan op zo'n moment? Lang uitsliepen. Onder drank, dat mag ik eerlijk zeggen, dat ben echt wel van dat soort triggers. Dan zit ik hier gewoon maar wat van, nou mij de zonvloed. Volgende dag had ik weer spiet en dan doe ik het weer oors. Maar dat soort momenten binnen wel, een soort echt mentale breakdowns. En haast ik aan diezelf twijfelen van wat maak ik dan nou? Ja, maar ik de tijd terug. Dus wat doe ik dan? En ik ga me wel in schoonletten van vrijwilligerswerk. Dat had ik wel dien. Maar daar werk ik net zo volle op. Nou, en het laatste wat ik dien heb is even vacatures bij een couriersbedrijf. En dan dat maar, of postbode, of had ik maar wat toch. Hoe is dat dan wel, hè? Nou, bij nee, jawel. Ik wil alles wel dan. Dat jouwt me net zo volle. Alleen de muziek zeg ik nooit kwijtrijtje. Omdat ik dit 40 jaar dien heb, dat is echt nog eens een keer zo. Dus ik ben er heel naar mij vergroeid. En om dan postbode te worden, dan... Dat wordt wel even voor dat stem mij vergroeid. Nog op dit moment. Ja. Ja. Maar wat budget het voor jou? Dat is toch in één keer die muziek, die spelen kwijt is. Nou, dan ben ik gewoon onthand, zeg maar. Ik ben mijn veiligheid kwijt. De muziek jet bij mijn persoonlijkheid, bij mijn manier van denken. Een soort zintuig wat fut is. Of wat ik net oorspreken kan. Ja, dan is het even net praten, dus heel nuver. Wat mis je het meeste? Contacten met andere mensen. Ja. Voor de tijd en in de pauze en na de tijd. Ik bleef altijd na een uur wachten. Bleef we nog in de kantine, maar in de foyer.
zetten en dan drinken we even wat. En dan krijgen we een bitterbaltje. Bitterbaltje erbij. Het is gewoon het collectieve geluk gaat even wat punten omhoog als je met elkaar iets moois ziet. En dat missen we nu met z'n allen. Dus ja, ik kan wel zeggen, ja, ik mis echt de hoogtepunten in mijn leven. Het uitgaan, ja, dat mis ik wel. Ja. Heel erg? Ja, ik vind het een groot gemis. Ja, maar Mira die gaat ook nog wekelijks naar de film. Dus er is ook een groepje die elkaar dan ook treft. En dat is dan 4 keer in de maand, hè. En ik weet niet hoeveel films of jullie zien. Nou, toch wel het hele seizoen door zo'n beetje. Ja, dat wel. Want het ging buiten de optredens, ging de film wel door. En die is er niet meer, nu ook. Ik mis het meest dat je je echt in een andere wereld begeeft. Dus dat je echt andere dingen ziet en ook andere indrukken krijgt. En soms anders tegen dingen aan gaat kijken. Ja, voor mij beginnen de dagen gewoon een beetje op elkaar te lijken. Want de extra's zijn eraf. Dus het wordt een beetje zo'n beige brei dat van dagen. Dus ja, het is wat kleurloos natuurlijk. Theater brengt samen met heel veel andere leuke uitjes. Brengt gewoon spektakel met zich mee. En dat zijn de extraatjes. De kersen op de taart. En die ontbreken nu. Ja, ik verlang dan heel erg naar hoe het was. Dat je gewoon zonder maatregelen gewoon kunt losgaan bij een concert. Of gezellig een biertje met elkaar kunt drinken. Ja, dat mis ik enorm. Heerlijk om even heel wat oors, de holle helemaal leeg en heel wat oren dingen te zien en te beleven met name. Ja, en het is extra als je... Ik ga dan, nou heb ik dat gevoel van, krijg is het leven uit het leven. Wat is zo'n nuver? Dat is dan ding van, ik heb een telefoon die gaat. Even goed. Oh, wacht even. Ja. Ach joh, dag Wil. Hoi. Jij belt mij terwijl ik aan het wandelen ben en ik ben nou in de natuur bij... Nou, ik kan gewoon Ameland zien hier. Dit is geweldig. Maar ik heb een behoorlijk zwaar weekend gehad. Oh, oké, ja. En ik begon met telkens weer. En jij weet altijd dat ik dat ene nootje nodig heb. Oh ja. Dus ik heb je ontzettend gemist. Oh, lieve schat. Maar ging het goed? Ja. Maar telkens weer denk ik, er komt er één waar ik alleen voor leef, mijn hart aan geef. Wij moeten snel weer wat doen, Wil. Echt. We moeten ons toch even houden aan alles, ja. Helemaal goed, Wil. Ja, doei. Hoi. Dat wie Willeke? Dit wie Willeke. En die hier opnames gewoon vaak in Ahoy. Maar alle keer artiesten en het weer alleen nog online. De vrienden van Amstel Live. Maar ze zei, kijk van, ik heb jou zo gemist, want ik moet een toontje hebben. En dat toontje was er niet, van telkens weer. Als nou de beeldenshots van alle festivals, zat ze altijd weer in. En die mensen, oh ja, vrolijk en lekker douchen en zien elkaar aan. Wat is er mis mee? En nu zorgen we daarna en we vinden het eindelijk vies wat we zeggen. Nou, dat is wel heel dicht op elkaar. Saviert altijd, zo is het heel lang west. En nu is het voor de eerste keer net mis. En nu vinden we het al, na een heel hier, vinden we het al heel raar om te zien. En die verbinding, dat missen de mensen. Als die nabijheid wegvalt, dan voel je eigenlijk alsof je
je zintuigen voor een deel kwijt bent. Alsof je ineens blind of doof bent geraakt. Of je miste wat lichaamsdelen. Het is eigenlijk heel erg een fysieke ervaring dat je elkaar moet missen. Want je vormt in die zin echt een eenheid. Één soort van lichaam waarmee je uiteindelijk die muziek maakt. Ja, dus dat voelt als een amputatie. Ik geloof dat het allerbelangrijkste is wat een kunstenaar brengt, is het wakker maken van de kunstenaar in de ander. Want in ieder mens, daar zit die creativiteit, daar zit dat vermogen om verhalen te vertellen, om betekenissen te vormen, om te dromen, om idealen te hebben. Dat zijn dingen die in ieder mens zitten. En mijn missie is om vooral die kunstenaars te helpen om dat in anderen dus wakker te maken. En daarmee moet de kunstwereld ook, denk ik, heel erg weten dat zij ongelooflijk hard nodig is op al die plekken waar die onzekerheid heerst. En dat het dus niet alleen maar belangrijk is om op een podium, in een theater of in een galerie mooie dingen neer te zetten. Ik bedoel, dat heeft ook heel veel waarde. Maar daarnaast is het minstens zo belangrijk om te kijken wat speelt er in de samenleving. En hoe kunnen we daar bij die onzekerheid eigenlijk die kunstenaars mindset aanwakkeren. Ja, dan wie het, hè, van mij. Ik ben winkels als een leeg. Ik heb zo mooi was. Van de week die hier uw commissaris een tas sprak en die neemde cultuur, de humus van de samenleving. En dan denk ik, ik voel dat direct. Ik denk, dat vind ik ook. Maar wat is dat dan? Want dat is op zich nog best abstract, hè? De humus van de samenleving, ja. What's that? Maar dat is dit. Die verschillende lagen die de artiest zucht en verbeeldt en wat er us in mij neemt. Ja, dat is verrikkend. Dat jouwt kleur, dat jouwt relief, dat jouwt nuance. Dat zorgt ervoor dat we nadenken, dat we verbeelden. Hoe belangrijk is dat? Dat we eens wat verbeelden kunnen. Hoe het wezen kan. Ja, dat is volgens mij kunst. Dat is bijvoorbeeld ook wetenschap, maar dat is echt kunst. De kop ervoor, toon mij die spirit, houd moed en steen ervoor. Zocht nergens meer, een simmer sinnestrier. De brand, niet bang en treurig, koud Hey, heeft er nog wat jet van theaters? Dat mag ik gewoon afwachten en schijnt hoe het gaat. Maar ja, geduld is een zware zaak. Ja, het is heel fijn om te repeteren, om toch met mijn koor bezig te wezen met wat we het allermooiste vinden. En daarbij, Peter en ik binnen dit jaar echt wel nader tot elkaar kwam. Troch deze situatie. En totdat Peter met Tiet hier, want die wie soms wel 6 dagen in de week druk met Willeke Alberti onder andere en orentheatervoorstellingen. Dus het is heel fijn in die zin dat hij Tiet heeft en dat wij dit nou dwang kennen en dat we nou toch weer maar nieuwe dingen aan de gang binnen. Maar wel ben we bezig met de toekomst. Dus we hopen wel dat het op korte termijn dat het door een tijdje wel weer kan. Daar werken we naartoe. Dan en schiet de feesten schiepen. Want waarom net? Schoonman, wij bloeien toch stuk jaren. En wij verdriet. En mist al het publiek ik? Ja, tuurlijk. Want ik dacht genoeg en we nemen ook heel veel op momenteel. Maar er mist de interactie met het publiek en er mist het applaus, maar de aanwezigheid van het publiek. Zong dan bestaat al volle langer in de Nederlandse versie. Zing dan. Het keert eigenlijk over van wat daar gebeurt, hoe je dat ook in de shit is.
Als het toch jongst, dat kist altijd dwaan. Dat kist altijd dwaan. En toen kwam dus in april echt een nieuwe maatregel. Het zingen, helaas, door de koren. Het kan niet meer, het mag niet meer. En zelfs het jongen koer niet meer. En dat vier voor mij een soort van onval op het lied, haast. Van zingen, datgene wat je zonder muziekinstrument nog kan doen, van je afzingen, je zorgen uit je lijf zingen, echt dat koer niet meer. Ja, alleen nog, maar nooit meer maar een oor in de buurt. En toch vind ik, en dan jongt maar heel zachtjes of zo, mijn mondkapje op, als het maar jongst, doch het maar. Ja, en dan maar, dat is nou jammer. Zingen, verdorie. Ah, je wil. Oh, wat goed om je weer te zien. Dit is lang geleden, man. Ja, het is niet leuk. Dit is niet leuk. Want je bent natuurlijk zo druk met van alles. Ik heb het smoordruk. Hey, weet je wat leuk is? Want ik zit nu thuis, hè? Ja. Je bent nooit bij me thuis geweest op mijn nieuwe adres, toch? Nee. Ik draai even de laptop, dan kun je even zien waar ik naartoe kijk elke dag. Naar het uitzicht. Vind je dat leuk? Ja, laat eens even zien. Kun je zien? Ja. Als je het goed kan zien, zo. Dit. Kijk, dit is het dus. Jeetje. Oh. Dat is echt kilometers ver, wil ik, hè? Heel mooi. Ja. Dus dan gaan we zo. En dan is dit de keuken zo. Zo. Mini huisje. Dit is mijn piano. Mooie piano. Ja. Ik kan het ook niet zien, hoor. Want Nee, jij zingt er, want ik ga iets voor jou spelen. Super fijn om je weer te zien. Ja. Niet zo even heb je bedoeld, dus Ja. allemaal goed. Ja, ik doe ze allemaal weer goed. Dag Wil. Doeg. Hoi, hoi. Tot binnenkort. Hoi. Hoi. Doeg. Nou. Dat is toch geweldig.